184 panden in Noord-Oost-Friesland binnen ingreven onder de loepnaam. Net per se van de boetenkant, maar hadden soms een speciale interieur. Toen we binnenkwamen bij de koop was het al direct toen de voordeur open ging. Wauw, wat een hal. En ja, naarmate je verder door het wonen gaat, zijn er nog veel meer elementen die heel mooi zijn. Dus ja, het is volop genieten hier. En de granito vloer, die behoort ook tot het monumentale aspecten die ze hebben geïnventariseerd. Bewoners Jan Koops en Lieltje Knossen waaien in de oude dokterswenning in Kolm. De wenning is een opvallende verschijning, zeker van boeten. Maar Stichting Interieurs Friesland zocht dus juist naar de binnenkant. We hebben een thesaurus van 80 elementen. En dat, zoals bijvoorbeeld glas en lood, zoals bijvoorbeeld gangpoortjes, zoals bijvoorbeeld schoorsteenmantels, zoals plavuizenvloeren, cementvloeren. Nou, kortom, er is een wereld aan verschillende thema's die we hanteren bij het vastleggen van de waarde. En niet met de deuren slaan. We hebben één keer gehad dat een deur te hard dicht klapte en dat er een raampje uitviel. Stichting Interieurs in Friesland had een lijst van 11.000 pannen in de provincie die het onderzocht worden kunnen. Intussen is men al een eind de hel te hinnen. Het pand aan de Voorstraat in Kolm is gebouwd in 1913 en is bij een heel soort mensen in de omkrieten net onbekend. Nou ja, ik hoor dus heel vaak van mensen dat ze het zo'n bijzonder huis vinden en dat ze het al, nou ja, dat ook vonden toen ze hier soms heel jong op jonge leeftijd al kwamen om naar de dokter toe te gaan. Dat ze daar heel veel herinneringen aan hebben. Maar waarom zou je nou van de binnenkant van een wenning alles in kaart brengen? Er zijn de afgelopen decennia eigenlijk heel veel interieurs gesloopt. Omdat mensen gewoon zelf niet beseften dat het waardevol was. En wij merken gewoon dat het heel goed is om de eigenaar-bewoner kennis te laten maken van wat bijzonder is voor ons. En dat blijkt dan ook vaak een trigger te zijn voor mensen te zeggen: hé, heb ik me nooit gerealiseerd dat het bijzonder is.